En de ondernemer, en de klanten, en het personeel binnen een moment dat dat om 3 uur zo is. En dan kunt hij niet net meer. Nou, ik vind dat onbegrijpelijk. Op Snijntemollen om boodschapppen in Verhuusterveen is er in Kwarten net meer bij. Zonder de coronapandemie maaien ondernemers op Snijn langer iepen om drokte te spreiden. Maar de gemeente Achtkarspelen draait die verromming nou weer om. Wij moeten vanaf begin juni weer terug naar 1 uur 's middags. En wij zien graag dat de gemeente ons de verruiming geeft dat we vanaf 10 uur open mogen blijven. Door corona heb je toch een andere aankoopgedrag gekregen. En wij zien gewoon dat de omzetontwikkeling op zondag zeer positief is. Daarnaast het versterkt de horeca. Je ziet dat in Drachten verruiming is. Je ziet het in Burgum dat er verruiming is. Dus ja, laat het ook aan ons qua concurrentiepositie. Hè. Nevens de gemeente is het logisch dat de verromming van de winkeltijden nou na de coronaperiode weer vervalt. Achtkarspelen had haar te houden aan een winkeltijdenbesluit. De enige mogelijkheid om het te verorien en de huidige regels en tijden aan te houden is een verzoek van de RIE om het winkeltijdenbesluit weer te agenderen en te verorien in de huidige tijden. De ondernemers haar een hoop vestigen op de eerstvolgende rietskeerkomsten begin juni. Maar gewoon meesken in Verhuusterveen maait je harder net zo druk om. Het zou natuurlijk even wat kwaad te kennen. Dat maakt het op zich niks uit. Dan je meesken middies wel. Ja, dat maakt het niks uit eigenlijk.